The sensory environment is important during early development because so much brain development happens in the first 5 years. So what children get exposed to will shape their brain development. Als Spacious Minds ontwerpen wij kinderdagverblijven en producten. Die zijn geïnspireerd op de wetenschap van het welzijn en de ontwikkeling van kinderen. De samenwerking met Spacious Minds, dan komt eigenlijk alles samen. Dus de vooruitstrevende visie van Eigenwijs en dan inclusief de inrichting met passie bedachte meubels en onderbouwd met wetenschap. So there's a science behind what visual stimuli make people feel good. De Wall of Faces is geïnspireerd op onderzoek waaruit blijkt dat kinderen vooral heel graag naar gezichten kijken. In de Wall of Faces gebruiken we veel gezichten van mensen van verschillende etniciteiten en leeftijden. Uit wetenschappelijk onderzoek is er duidelijk reden om te geloven dat als we kinderen op jonge leeftijd, als we die blootstellen aan mensen van verschillende etniciteiten, dat ze dan op latere leeftijd veel minder gevoelig zijn om vooroordelen te ontwikkelen tegenover die etniciteiten. Ook gebruiken we in onze ontwerpen zoveel mogelijk natuurlijke materialen. We gebruiken zoveel mogelijk lichtblauw en lichtgroen. En we gebruiken ook veel planten. Dat heeft ermee te maken dat onderzoek ook heel duidelijk aantoont dat dat het welzijn verhoogt. Bovendien maken duurzame materialen zoals hout deel uit van de circulaire economie. Dat wil zeggen dat onze producten, in tegenstelling tot veel andere producten op de markt, duurzaam zijn en op het einde van de rit kunnen worden hergebruikt. Door het hoogwaardige materiaalgebruik gaan onze producten gemiddeld ook veel langer mee. We know that all of that promotes well-being in adults and children. Onze visie omvat het ontwikkelen van EQ, emotionele intelligentie, en de kennis over hoe het brein werkt bij kinderen. Wij hebben onszelf ontwikkeld in de emotionele intelligentie, zodat we dat ook kinderen kunnen meegeven. En we hebben ons ingelezen in het brein van het kind. Hoe werkt nu dat brein? En dat wordt op de werkvloer uitgevoerd. Spacious Mind heeft het interieur verzorgd van Eigenwijs. En dat betekent ook een rustige omgeving waar kinderen zichzelf kunnen zijn, kunnen spelen. Wat mij het meeste aanspreekt op de visie is op andere manier handelen naar de kinderen. Dus als ik goed in mijn vel zit, dan breng ik dat ook over op onze kinderen. Onze ontwerpen, die we bewust heel simpel laten om ruimte te laten voor verbeelding, zijn niet alleen bedoeld om het welzijn van de kinderen te verhogen, maar ook het welzijn van de verzorgers. Als de verzorgers gelukkig zijn, dan zijn de kinderen dat namelijk ook. Children are like sponges and they absorb the emotions of adults around them. It's actually called emotional contagion. Like emotions are contagious. Op het moment dat ik de emotie erken, dan gebeurt er iets en dan komt de rust bij het kindje. So we want happy, grounded, resilient caregivers because the children will absorb that from the caregivers. Our vision is to revolutionize daycares. This world is getting faster and faster. Anxiety and depression is on the rise. We all see it. And we're really trying to do something during the formative years, really give children an experience of a beautiful surrounding, caregivers that are centered and grounded so they can grow up in that environment so that we can make a difference. Dit is eigenlijk zoals het moet zijn. Deze locatie is revolutionair.